2 vechtpartijen Centrum Venray. Circus op nieuwe locatie. Het is vandaag 22 januari, dit is het Pelemaasjournaal. Lake Valley zit opnieuw in de financiële problemen. Alle reis- en onkostenvergoedingen zijn per 1 januari beëindigd. Ook de hoofdcoaches Jos van Gerven en Frank Brands krijgen voor de rest van dit seizoen geen cent meer uitbetaald. Vorig jaar kwam Lake Valley ook al in grote geldnood door de plotselinge breuk met de grote geldschieter. Na afloop van het afgelopen seizoen liep het eerste herenteam helemaal leeg. De ambitieuze zaalvoetbalclub moest enkele stappen terug doen. Halverwege deze competitie is de bodem van de clubkas alweer zichtbaar. Eigenlijk is de portemonnee nooit gevuld geweest door de financiële nasleep van afgelopen seizoen. Bovendien slaagde de club er niet in nieuwe sponsors te vinden. Jos van Gerven en Frank Brands wilden hun team niet in de steek laten en zij blijven deze competitie op hun post. Ruud Brands, assistent-coach bij de heren, is wel gestopt. Afgelopen weekend waren er 2 vechtpartijen in Venray. Vrijdag en zaterdagnacht was het raak in het uitgaanscentrum. Vrijdagnacht was het eerste incident. In Café de Rooierie ontstond rond 2 uur 's nachts een vechtpartij. Hierbij raakten 2 mannen uit Horst gewond. Op Facebook ontstonden de meest wilde verhalen. Maar wat is er nu gebeurd? Echte details kan de politie nog niet geven, aangezien het onderzoek nog loopt. Maar wat ik wel kan zeggen is dat er dus een vechtpartij heeft plaatsgevonden bij een horecagelegenheid aan de Grote Markt in Venray. Het was een dergelijke zware verminking van een persoon waarbij hij waarschijnlijk, of naar alle waarschijnlijkheid, 1 oog zal moeten missen, of althans aan 1 oog geen zicht meer heeft. De vechtpartij die is ontstaan in de horecagelegenheid. De exacte toedracht hebben we inmiddels wel in beeld, omdat we dus al tientallen getuigen in een aantal dagen hebben kunnen horen. Mensen die zich gemeld hebben, naar aanleiding van berichtjes op Facebook of Twitter of dergelijke. Daar zijn we ook heel erg blij mee. Dus we hebben een beeld van hoe het waarschijnlijk is ontstaan. En daar doen we dus nu verder onderzoek aan. En we hopen dan dadelijk in de nabije toekomst overgaan tot aanhouding van de verdachte in ieder geval, of verdachten. De politie heeft die avond de overweging gemaakt om de zaak te sluiten. Ze hebben onderzoek gedaan naar of er een verwijtbare schuld van de horecaondernemer was. Dit was niet het geval. Er waren geen juridische regels om te sluiten. Op zaterdagnacht was het weer raak. Nu niet in een café, maar op de Grote Markt zelf. Een man raakte gewond na een vechtpartij. De politie maakt duidelijk dat de 2 incidenten niets met elkaar te maken hebben. Heel veel mensen denken wel eens van er is enige verwarring van het zijn 2 incidenten die met glas te maken hebben. Dat klopt ook. De 2 groepen die zijn helemaal onbekend van elkaar, staat helemaal los van elkaar. En de zaterdag was meer een gevecht om een meisje in een relationele sfeer. En die dader is inmiddels wel aangehouden geworden. Dus wat dat betreft is dat onderzoek in de afrondende fase. Beide incidenten hebben te maken met glas. Hiermee leidt de discussie op of glas verboden moet worden. Tijdens evenementen in Venray mag alleen plastic gebruikt worden. Echter een algemeen glasverbod in de horeca is volgens de politie een moeilijkere kwestie. De discussie van glas en in horecagelegenheden, dat kan ik bij voorbaat zeggen, dat is een hele lastige. Want wat zijn dan horecagelegenheden? Zijn restaurants ook horecagelegenheden? Dan wordt een hele lastige. Je betaalt toch een heel aanzienlijk bedrag voor een glaasje bier. En ik heb zelf ook nog altijd het gevoel, er moet natuurlijk ook wel een fatsoenlijk glas bij zitten om daar lekker uit te kunnen drinken. Toch worden er wel serieuze maatregelen getroffen om het uitgaan in Venray veiliger te maken. Zo zijn de politie en gemeente bezig met een collectieve horecaontzegging, dat waarschijnlijk aanstaande maandag zijn beslag zal krijgen in Venray. Dat betekent dat wanneer bijvoorbeeld bij de Rooierie of bij de Koets of bij Bubbels iemand geweigerd wordt, dat hij in een heel aantal horecagelegenheden in Venray niet meer naar binnen mag. Dus dat zal zeker mensen afschrikken. En verder hebben we dus de horeca is samen in gesprek gegaan. Bij een aantal horecagelegenheden hebben ze portiers van eenzelfde bedrijf staan. Dat betekent op het moment dat bij de ene horecagelegenheid stress is, ze gelijk assistentie kunnen krijgen van portiers van andere horecagelegenheden, omdat ze uiteraard van hetzelfde bedrijf zijn. En dat hopen we dat het ook goed gaat werken. Volgens de politie zijn de 2 vechtpartijen incidenteel en volgens hen is er geen sprake van een tendens. Het initiatief van de stichting Nooit Gedacht uit Merselo om een Venrayse molenfietsroute uit te zetten
is genomineerd voor de prijsvraag Kern met Pit. Deze prijsvraag richt zich op initiatieven die de leefbaarheid en lokale economie binnen kleine dorpskernen bevorderen. De Venrayse molenfietsroute is een fietsroute van ongeveer 60 kilometer lang, met onderweg 2 mogelijkheden om de route in te korten. Ze voert langs de 20 bestaande en verdwenen molens binnen de gemeente Venray. De route wordt op Tweede Pinksterdag geopend, tijdens de Dag van de Wind, bij molen Nooitgedacht in Merslo. Plus Judith en Guido van Dijk en Plus Verbeten hebben dit jaar weer de première van Circus Herman Rens naar Venray weten te halen. Op 22, 23 en 24 maart zijn er maar liefst 4 voorstellingen voor de klanten van Plus. Het is het 5e jaar dat Plus het Nationaal Circus naar Venray brengt. De voorstelling van dit jaar heet Viva Niño, een bijzondere show met een zuiderlijk tintje. Het circus is dit jaar verplaatst. Voorgaande jaren had Herman Rens een plek bij basisschool De Hommel, maar door omstandigheden zullen de tenten nu geplaatst worden op het Sint-Anna-terrein. Op het terrein tegenover de school De Hommel, waar we voorgaande jaren hebben gestaan, zijn geplande bouwplannen, dus ze weten het nog niet zeker. Maar daardoor hebben ze het verplaatst naar het Sint-Anna-terrein, wat overigens een supermooie locatie is. Mooi in de bossen onder de bomen, dus ideaal. Daarnaast is er een verandering voor circussen in het algemeen. In het nieuwe regeerakkoord staat dat er geen wilde dieren meer gebruikt mogen gaan worden. Dit heeft dus ook invloed op Circus Herman Rens. Nou, Circus Herman Rens heeft bepaald, want het regeerakkoord heeft nu niet bepaald dat er geen wilde dieren meer mogen zijn. Maar Circus Herman Rens zegt van, nou, om de situatie werkbaar te blijven maken, hebben we gezegd, dit jaar geen wilde dieren meer in de voorstellingen. Wat betekent dat voor de show? De show betekent dus dat vooral de leeuwen, wat voorgaande jaren natuurlijk heel spectaculair was, er niet meer in zullen zitten. Maar zij zorgen ervoor dat die sowieso heel spectaculair blijft. Gebaseerd op het zuidelijke temperament. Dus ga maar na wat erin kan komen. Ik weet het ook nog niet. Ik weet wel dat het gewoon een supermooie voorstelling wordt. De voorstellingen zijn exclusief voor Plus-klanten. Om een kaartje te kopen moeten zij boodschappen doen bij een van de supermarkten, waarbij zij zegels krijgen om een kaart te vullen. Zij kunnen vanaf aanstaande maandag, 28 januari, bij ons komen sparen. De spaartijd zal 6 weken zijn en tegen inlevering van 1 spaarkaart kunnen ze een kaartje kopen van €7,50. Ook is er een speciale kleurwedstrijd voor kinderen. De Plus hoopt op een mooie, spectaculaire voorstelling. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Donderdagavond is de eerstvolgende nieuwsuitzending. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. De komende nacht is het bewolkt. Het blijft vrijwel overal droog. Het vriest matig met een zwakke wind. Overdag is er veel bewolking, maar is wel bijna overal droog. Er zijn ook enkele opklaringen. 'S Middags blijft het licht vriezen met maxima van -2 graden. Fijne avond nog.